Een gat in de Zeedik en een soortemar met boulevard en jachthaven. Het oorspronkelijke plan wie om het dorp Holwert weer met de Waadzee te verbinden. De projectgroep luts hier de stekker uit het plan voor een soortemar. Holwert on Zee werkt het zo'n tijd om een alternatief en goedkoper plan voor een Zwierdwettermar. Wij denken voor de natuur dat we nog steeds goede doelstellingen realiseren kunnen. Vandaar dat ik de natuurpartijen dat we die nog steeds wel bij ons hebben, gelukkig. Voor de landbouw kunnen we nog steeds een hele mooie impulsie aan op Zwierdwetter en economisch qua recreatie en toerisme. Ja, biedt dat maar echt nog voldoende perspectief. Holwert on Zee kreeg in het verliezen een tassissing van het Riek voor 5 miljoen euro uit de regio-deal. Het dorp wil dat geld nou inzetten voor de onlis van een Zwierdwettermar, zonder gat in de Zeedik. De Holwerters vinden dat ze recht hebben op dat geld. Holwert heeft er ook recht op duidelijkheid. Gaan we nou wel wat meidje machinaal of hebben we het zien hier wel achter de initiatiefnemers om, maar laten we ze nou smoren. Omdat de provincie, ontnota, net praten wil over het alternatieve plan, begint Holwert on Zee een bezwierprocedure. De provincie liet weten dat het elk vrij zit om in bezwier te gaan in een besluit. Wij wachten de procedure en het advies van de bezwierschriftencommissie en zullen daarom op dit moment net inhoudelijk reageren.